Entaigimi is de naam van een van de jongste schilderijen van de kunstenaar Paul Wooi. Hij heeft dit kunststuk vervaardigd in opdracht van de veelzijdige kunstliefhebber en arts Ruben Del Prado. Het schilderij beeldt een inheemse jonge dame uit wiens ogen aangeven. Taigimi, vertel me. Een inheemse culturele groep luidt de officiële onthulling van het schilderij in met een kleine Sambura optreden. Daarna wordt het kunstwerk onthuld door Del Prado en zijn partner. De kunstenaar Wooi, die ter plekke het schilderij ondertekent, gaat kort in op de betekenis van Taigimi. This painting was made on a layer on layer. It's a very old Dutch technique from the 15th century on egg. They started and it conquered the whole world and it changed the way the painting was displayed. Formerly it was totally different and the brothers van Eyck, they start with one color blue for instance, very thin, and they use a special medium, a kind of oil from a tree. May I sit please? I cannot. I'm 81 so I have all the right. The blue paint, and they wait one day, and after the medium dried out they put a yellow layer on it, and part that is this covered between blue and yellow be turned into green, and the yellow that is on the canvas is in, without touching the blue will remain yellow. That's how this painting was. It is sort of the eye, for instance, you see a bit blue and a bit red, white, but it's about 20 layers on it. Wow. And that's why the you can see the eyeball is round. But you will not feel it, you will not see it. You will only feel it. That's the purpose of art. Emotional contact. Voor Del Prado is de onthulling van het schilderij A Dream Come True. Hij heeft de Internationale Dag van de Vrouw gekozen om dit kunstwerk te ontvangen, omdat Taigimi ook aangeeft dat zij generatiegelijkheid en het realiseren van vrouwenrechten uitbeeldt. De voltooiing ervan heeft een jaar in beslag genomen. En nu is het hier Taigimi. En op deze Internationale Dag van de Vrouw is een mooie gelegenheid toch? Om haar te onthullen en dat Paul Wooi zijn naam eronder zet. Waarom de naam Taigimi? Hij zegt dat in het bos, in het binnenland, ze vaak kijken door de bladeren om te kijken van wat komt eraan. En hij zegt, deze vrouw die heeft gezegd, die kijkt heel nieuwsgierig, ze is heel benieuwd. En laten we het een mooie naam geven, dat we samen de naam, vertel me, Taigimi, vertel me. En het heeft ook een betekenis van vertel me hoe je voor ons land gaat zorgen. Dus hoe gaan wij ons milieu houden zoals het is. Dus het is een heel bijzonder schilderij, ook in deze tijd. Ik vind dat geweldig. Ik vind het geweldig dat dit is gebeurd. Het bewijs dat de persoon die het heeft geschilderd, de kunstenaar, en degene die het in ontvangst genomen heeft, bijzonder respect heeft voor de eerste bewoners van het land. Dat bewijst respect naar hun toe. En dat waarderen we heel erg. En ik denk ook dat iedere Surinamer op die manier ook naar onze eerste bewoners moet kijken. Ja, want dit is de pracht van ons. Dat eigenlijk niet direct zichtbaar is, maar door de kunstenaar naar buiten is gebracht. Audrey Christian van een inheemse culturele vereniging die de onthulling van het schilderij Taigimi heeft begeleid met traditionele inheemse muziek. De onthulling heeft plaatsgehad gisteren op de Internationale Dag van de Vrouw ten huize van de kunstliefhebber Ruben Del Prado.